lei nie een ding van my. Ek is 'n eysterboek en baie eyster. Ek kry nou die sakkie los, is so byt ons om met my tande. Weet julle, om vetkoek te bak moet jy visolie het. Ek wil nou die baby oil sommer gevat het en dan wil ek sommer baby oil vetkoeke gebakken. Maar toe sien ek ziekels, dit gaan nie werkie. Net toen ek rassel na baby oil en dan kan die sassietjies achter die baby oil aan haar. You never know until you find out, you know. Of je handzakjes en rugzakjes, ze binnen goed ruikt naar baby oil. Dus zeg mezelf, ik zou moet gewoon aan een paddy hardloop, ja. Het kleren net altijd te plant. Zo, toen ga ik nou naar mijn beste vriendje Anna toe. En waarom Anna begin niet maar pad toe kwam met een beetje wassen, met een beetje visolie niet. En toen Anna nou voor mij gezegd, als zij nou pad toe kwam met een beetje visolie, dan moet ik pad toe komen met vetkoek. En ja, wie jullie, die is daar zo niks is van mij halen, die is daar niet. Die is daar van mij halen niet. Zo, ik ben nou voor Annaatje lekker van die vetkoekjes hier. Van zij zei, ze gaat die haar visolie net zo wegnemen. Ja, die mensen stikken nou zo uit. Right? Maar dat gaat niet over Anna niet. De Anna gaat het net één vetkoekje. Zij kent niet van mij niet. Als mijn broer klaar is, dan ga ik net van één vetkoekje. Zij kent niet van mij niet. You never know until you find out, you know. Right guys, daar is mijn dier. Hij heeft gebeweeg. Right. Zien jullie schoenen met schotlok? Zien jullie hier tappen? Zien jullie hier die bord van mij? Dat is van een oudtijdse borden wat je nog kreeg. En weet je, jullie zien maar zo vol stampen stoten. Die is een errebak. Vol stampen stoten is hier errebak. Dat is amper zoals baie vrouwmensen zoals ik. Ik is vol stampen stoten, maar ik druk hier. Al maak het zeer, ik zal wel die pijn iets meer. Ik kan hem nou ook op de grond gooien. Dan zie je net errebak spat. Maar die bord blijft staan. En hij zal nog jaren staan. Niet glaasgoed waar je nou net 1, 2, 3 ziet stukken en dan moet je hem zomaar maar weggooien. Baie van onze vrouwmensen is al zo. Ons is dier. Ons is middeldier, maar ons druk nog steeds dier. Een ding van een vrouw, een ware vrouw. Zij is een eysterboek aan baie eysters. Al druk je leeuwtje moet je terugdrukken. Right, let's move. Mijn choice. Ons gaat die vetkoeken, ons gaat onze bolletjes maken. Baie daarvan heb gezegd, zie je moet alsjeblieft wijs hoe maak je die bolletjes. Maak ik die ronde bolletjes. Kom aan ziekels, jouw eyster. Hoe groot gewoon schoen. Ik is erg een ander type plaasje. Ik is ver weg van die anders af. Ja, ik is ver weg van die anders af. Ja, ik is ver weg van die anders af. Wie is ook zo'n baas geraakt? Oh, ja, hij zal niemand mee gekeren krijgen. Ja, en dan raak ik waar. Ik raak haastig. Die visolie is al in die potten. Die visolie is al in die potten. Ons wanneer dat die visolie lekker warm raakt. En vanavond is een goeie in. Van ik is in zoals gin. Ja. Ik druk die aan, maak het zier. Als baie wat doen voor mij gezegd, dat Ziza, ik maak mij. Als ik niet, dan doe ik het met bruinbroodmeel. Nee, mijn zuster, ik is nog niet bij bruinbroodmeel. Ik zal bruinbroodmeel vat als ik nou wil een beetje pijs maken. Voor die handzakjes. Dan zal ik nog bruinbroodmeel gebruiken. Maar ik, als je langer van bruinbroodmeel. Ik is een vrouw van een wat broodmeel. Rijk mijn home choice. Zo leg je bolletjes. Rijk en die stukje mijn home choice. Even te kijken, jullie mag gewoon niet. Hier jullie handzakje. Wacht. Er zit zo'n beetje water in. Even voor mijn mago maken. Jullie wat mago kent, zal nog weer waarom gaat het. Hier, stukje dier. Ga ik voor mijn mago mee inzetten. Right. Die watertjes. Die water is de kom aan zakje. Doe nog zo'n klein beetje af. Niet te kwaai afie. Even voor mijn mago maken. Even laten er zo 3 dagen staan en rijd die goed zo'n schoesterbier. Right. Ons gooien binnen die water. En hij gaat zo blij. Binnen die water gaat hij blij. Hij gaat zelf opkomen. Voor 3 dagen. Hij gaat voor jullie een video maken. Een video bij zo maken. Maar goed. Yes, was move. Nou, right mijn mensen. Hier staat bij die visolie. Bij die visolie.
Ik ga nou met vetkoek, gaan nou patse kant toe komen op die wedlijn. Ik maak een groot vetkoek, hij weggooi vetkoeken. Ik zie nou mijn klein vetkoekjes. Het is net mensen dat ik eten dat ze een klein vetkoeken maken. Ik maak die klein vetkoeken. Ik maak een weggooi vetkoeken. Eén keer eten en nooit meer vragen. Ja. Kom ziekers! Jouw groot handschoen. Ik ga mijn potse deksel opzetten. Laat die ijdel. Hier staan die. Lekker smoertje. Binnen aan die vis. Binnen aan die vetkoek as die vis daar. Yes. Kom aan zie. Jouw eister. Right. Kom eens kijken hoe lekker. Kom eens kijken hoe kom je patse kant toe. Oh, ziekers. Jouw eister. Joe. Je bent van mij, jong. Nee, jullie maar niet van mij net zo kijken. Zeg jullie maar een goed weggooien vetkoeken. Eén keer eten en nooit meer vragen. Nee, jullie maar niet klein vetkoekjes, nou moet je jaar staan vetkoeken bakken. Guys, geen lekker brein lekker. Hij komt patse kant op die wedlijn. En dan jullie wijs als hij vast binnen om als hoe lekker eten. Jullie voelen weer zoals een prinses aan een kroon bij de huis vergeten. Maar ik is intussen. Kom en zie. Jouw eister. Kijk hoe ver, hoe vorder je die diertje, die vetkoekie. Hij van het dier veranderen naar een broodje toe. Oh, één ding van mij, jong. Één ding van die plaatsje. Je kan me niks vertellen van die leven niet. Kijk, zo lekker. Zo lekker. Hij moet zo lekker brein lijken, ja. Je kan niet voor hem lijken nog een beetje wat wil je meedalen hier. Als ik speel niet weer. Right, let's gaan. Er tweetjes in. Ja, om een vrouw te wees is juist heel makkelijk, jong. Je moet haar op je tanden hebben om een vrouw te wees. Dus kom ik wel voor die vrouwen zeggen wat nog hier is opgezet het niet. Leid nog haar bij mama, laat mama jou inzetten. Ja, als vrouwen wat is opzet, dan kan hij nog, hij kan niet schottelgoed wassen. Ja, je krijgt vrouwen wat is, kan schottelgoed wassen. Dan moet je nog inzetten en je zeggen, hoe vier je bak af en hoe vier je glas af. Nou wil je zo met klein, ook kom maar eens opzetten, kan je ook hier snijden. Je kan niet eens ijs snijden. Ja, ik praat, ik wil nog van de maar wil niet te kwaai. Praat, ik wil move. Nou, rijdt mijn mensen, ik is intussen in hang, maar wil niet droog worden. Ja, ik bak nog vetkoeken. Ja, ik is nog in die gang, maar net voor jullie wijs waar dus ik in staat. Rijdt, ik heb die vetkoeken klaar opgesneden. Zo lekker, prachtig, ziekels. Jouw eister. Rijdt, ons gaat voor hulle inskip. Die zo mij, ik begin altijd bij mij. Ja, zo lekker. Oh, ja, van mij 2 vetkoeken zit. Ik is een eister, niet waar. Ja, niet van mij. Die is zo laat op. Ik ga van mij 2 vetkoeken inzetten. Kom on, zie. Rijdt. Die Jack Russell staat net voor om je een vetkoekje. Ja, hier ziet maar hoe klein mag je. Hoe klein dermpje. Draait, als we die Jack Russell pak toebrengen. Op die wedlijn. Ja, ik kan net een vetkoekje krijgen. Ik maak een klein dermpje. Zo lekker. Ook. Rijdt, voor die handzakjes. Hij kan hier dag weer bij een snoepje. Niet erg. Alle brood weer groot bier. Jullie kan inderdaad, als hulle eendag weer pak ze kan toe komen en hulle vat man en hulle ik weet nog niet wie gaat man vat of wie gaat zo'n man blij nie. Hulle kan bij hulle deze eendag repeat. Maar hier, die is mijn property. Hier gaat het dan vat wat hij krijgt. Prachtig, ziekers! Jullie zo lekker prachtig. Op die wedlijn. Kijk, die brood wil eens mee staan. Jong, staan, wat is je setup? Is je kwaad? Jij, staan hier. Jij. Jong, laat die maar schief liggen. Rijk, kom eens weer zo. Getrouwbare Hemelse Vader, Heer, bij je dank je dat u ons dier gedraad. Bij je dank je, Heer, voor die kost op die tafel. Bij je dank je, Heer, dat onze oogjes nog blinken. Ze voer weg, mijn Vader. Heer, ik bid voor die wat niet vanmiddag kost heeft, Heer, dat u een weg zal maken.
daar waar geen weg is nie.